wat een prachtig pleitje. Ja, dat is toch geweldig van nu in de winter. Want ik reed vanmorgen toes weg in het noorden van de provincie. En daar was het grijs en grauw. En dan komt ze heen. En dit is nog Bemelen, hè? Ja, en dan zit hij de volley in de zon. Antoniusbank. Och ja. Oh, dan is dit de allereerste aflevering in ruim 2000 stuks dat we eens een keer in Antoniusbank. En hoe toepasselijker kan het zien? Met verse koffie. Een bank in Antoniusbank. Nou ja, ik denk dat je... Nee, bewaar lekker voor onszelf. Dat is lekker hier. We hebben nog een kletsje. Wil ze kletsen hebben? Eerst even kletsen, dan een klets. Ja. Wat ziet je van elkaar, vriendinnen? Ja, Om bijna 50 jaar al. nog meer dan 50 jaar, denk ik. Ja. Veer. Ja, ja. Geen met z'n tweeën. Ja, want er is nog één bij. Die is nu niet erbij. Die was al 50 jaar bij ons. En ze is ingehookt. Ik ook. Maar dat mag, hè? Ja, dat mag. Ja, wie gezelliger, toch? Ja. Hè? We wandelen elke Ziet geen van donderdag. Maastricht? Wilt je niet, hè? Jawel. Af en toe trekt het zich lang. En jij ziet van? Ook van Maastricht. Ook van Maastricht. Ja. Maar ja. ziet je hoe laat ziet je vertrokken? 9:30. Oh, dat is christelijk, hè? Ja. En ook mistig uur. Ja, toen nog. Ja, echt wel heel erg mistig. Ja, ja. Maar dan is het toch schoen. En zo ze mis en dan zo Ja, ze hè? optrekken, die buim allemaal. Dat is toch geweldig. Op een gegeven moment begint die zon zo'n beetje door Ja, de mist heen te ja. prikken. Ja, ja, klopt. En dan hoopt ze van dat het opentrekt en precies hoe is het. Ja, zo. Ja. En dan moet ze echt genieten, hè. Want zag er onderin, hè. Het trekt de neus eens op. Het ruikt zo lekker. Het is zo heerlijk, zo fris. Dat is ook. Ja, Ik en we kom met de auto. Ja, we hebben hem nou eenmaal nodig, hè? Ja, ja, voor grote stukken op te Om leggen. van A naar B te komen. Ja, ja. Hé, maar wat bijzonder dat je elkaar al meer dan 50 jaar kent. Ja, dat is toch heel normaal. Voor ons is dat normaal, hè. Ja, dat mag ik hopen of 50 Jazeker. jaar. Ja, ja. En wie heb je elkaar leren kennen? God, dat is lang geleden. Nou, in de kraamzorg, eigenlijk. Ja, en ik moest bevallen en ik wou hebben tot ze bij mij kwam toe, is mij verzorgen. En zo hebben we ons eigenlijk, Ik werkte in de kraamzorg. Wat leuk! En ik heb haar daar ontmoet, ja. Wat Ja. bijzonder. Zo En- gaat dat. En die Ja, kinderen die groeien, hè, die zijn nu al in de 50, begin 50. Dus dan kunnen ze zich voorstellen. Al begrijpelijk niet meer, geloof ik. Ja, nee, wat enorm bijzonder, want hoe lang word je dan in die tijd bij een jonge moeder in huis? Dat waren 10 dagen. 10 dagen. 11 uur per dag. En tegenwoordig is het minder, hè? Ja, 7, 8 dagen. dat is wel, hè. 5 uurtjes per dag, denk Ja. ik. Of minder. En had je direct van het begin af aan een klik? Eigenlijk wel. Ja, Eigenlijk meteen, wel. hè? Ja. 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 En waar staat bij jou toen de eerste? Bij mij was dat de eerste. Severi, Ja, ja. Severi, ja. Ja. Ja, dat was de eerste. Ja. En En wat- wel, die andere vriendin, die werden met haar samen ook in de kraam. En zodoende, ja, die koos ik eigenlijk al veel langer. Maar zo kosten voor ons alle drie eigenlijk Ja. in één keer. Ja. En zo zijn we ook gebleven. En ook altijd. Wat sprook ook zo aan in haar als kraamhulp? Ja, omdat ik via haar van origine kost. Ja, ik ben opgegroeid in een café-restaurant. En de opa kwam altijd bij ons in het café van haar. En zo koos ik de familie eigenlijk. En hoorde ik dat ze dan in de kraam zat. Zo is dat eigenlijk, werd ik door de oren gegaan. Hè? En dan best de jong en zo. Ik denk, oh, die ken ik, dan wil ik dat wel. Oh, dus dat heb je kunnen regelen? Ja, gevraagd in ieder geval. Maar ze is niet bij me geweest, want ze was niet. Ik belde haar mam op. Zeg, er moet komen, want het gaat gebeuren. En toen zei mam van haar, oh, Elle is juist weg, hè? Die was juist weg of zo. Hè? Ik denk het, ja. Ja. Ja, niet zo. En toen heb ik iemand anders gekregen. Maar we hebben wel het die contact blijven houden. Oké. Dus dat gaat niet meer over. Nee, dat mag ik hopen. Je beschreef net heel mooi wie het dan is om in de mist op water te gaan en dat het zonnetje dan doorbreekt en dat ze nou zit te genieten, Ja, midden in de winter. ik kan het zeggen. Ja, en dat je nog gezond van lijf en leden ziet om dit te doen. Ja,
Daar zijn Dus we dat heel is dankbaar niet het voor. belangrijkste. Hè? En we wandelen elke donderdag. Ja. Kilometer of 10, rond de 10 kilometer. Ja. Normaal lunchen daarna, maar alles is touw. Alles is touw. Voor de lunch maar bij ons. Ja, waffelen. Waffelen gebakken. En dan koffie. Dan eerst maak ik koffie. indelen, wil ik draaien. Ja, er zijn nog een met komen die ook auto's staan. Nee, dus normaal zien we dat met de steertjes. Hey, en opgegroeid in een café-restaurant. Ja. Maar ik had je eigenlijk verwacht dat je café zoiets zeggen. Ja, vroeger was dat café. Ja, maar toch bij ons thuis was dat een café-restaurant vroeger. Omdat we ook al veel bussen hadden en zo. Toen waren de autowegen nog niet. Dan moest dat allemaal over de Tongersweg gaan. Waar ze nu niet meer mogen komen. Maar dat hadden veel bussen. Ja, en daarom ook een restaurant. Daar worden ook gegeten en zo. Ik weet goed heel veel lekkere goulash op. Toen al in de tijd. Wij maakten dit. Spiegeleier en zo. Pap en mam, ja, om de beurt stond ze in de keuken. Ja, ik kwam ons snotneus, hè. Ik liep daar tussendoor. Ja, ja. Een leuke tijd. Moet ik eerlijk zien, nee. Want Nee, ze hebben dan geen tijd voor, hè. dat was mijn volgende vraag, ja. Want dat is druk in horecabedrijven. Ja. Pap en mam werkten hard. Ja. Maar hadden niet heel veel tijd voor de kinderen. Nee, we hadden geen tijd, hè. Nee, dat was toen zo. Ja, want de zaken gingen vuur. De gelanten gewoon vuur. En dat is dan niet leuk. Nee, want dan heb je ook vast wel eens, hoe zal ik het zeggen, het vijfde wiel aan de wagen gevuld. Ja, ik had nog een broer, ik mocht geen vuil, maar ik mocht niks. Of ik dan een meisje was of zo. En ik wou wel staan, dan daardoor krijg ze dat. Dan zoek ze een weg dat ze toch weg kent. En dan ging ik met een vriendin naar de stad of zo. Ja, dan krijg ze dat door. Tongerse Weeg, zei je? Ja. Onderaan of bovenaan? In het midden bij de Pepel op de hoek. Pepel kent iedereen, hè, de Ja. koffie. Met de andere hoek ervan. Met het terrasvuur. Maar dat is nog niet meer. Dat hebben ze juist verbouwd nu pas. En dat heet, hoe lang zou dat hebben gelegen? Dus zeker 6, Lang. 7 jaar Lang, heeft dat heel lang. verbraak Ja, gelegen. ja. En dat vond ik altijd erg. Maar het is nog steeds een horecagelegenheid. Nee, ze hebben nu appartementen ervan gemaakt. Eindelijk ziet het dan een beetje beter uit, maar naar mijn hartgevoel ziet het niet uit als een beetje afbreken. En mevrouw Brum ziet geen de kraamzorg ingegaan. O jee, dat ging vanzelf, dat vond ik leuk. Maar in die tijd was het toch allemaal niet zo vanzelfsprekend dat ze iets ging doen wat ze leuk vond. Nee, ik ben nog ontslagen omdat ik trouwde. Dat was toen zo. Hè? In 71, ja, ik ben ontslagen omdat ik trouwde. Dat was toen meestal dat was in de verpleging zo en dat was in het onderwijs zo. Als ze trouwde, was ze ontslagen. Waarom? Omdat ze trouwde is. Ja, Toen maar- was, volgens mij was dat toen nog wettelijk zo. Dat is in 72 is die wet veranderd. Ja. En, maar met als achterliggende gedachte? Ja, achter het aanrecht denk ik, hè. De vrouw achter het aanrecht. Ongelooflijk. Het was toen niet bijzonder, hoor. Dat was toen, ja god, dat was gewoon zo. Ja. Dus toen ziet je ontslagen. Ik ben ontslagen, ja. En toen? Nou ja, en toen bleef ik thuis. En toen ben ik gewoon pedicure, ben ik een opleiding gaan doen en ben ik gewoon pedicure. En in 83 ben ik weer de kraam ingegaan. Toen mocht ik voor komen. En wanneer ziet je afgezwaaid als kraamhulp? Met mijn pensioen. Nu ongeveer 10 jaar geleden, ja. Dan heb je toch de nodige dienstjaren gemaakt? Ja, ik denk een 40 zal ik wel. Nou, niet helemaal, nee. Een 30. Ja, Heb je het nog bijgehouden? Bij hoeveel zeker. Ja? Ik heb tweede generaties geholpen, hè. Oh, Dus ik bij de eerste bevalling ben geweest en die ging zelf ook nog bevallen. Dat was gewoon heel leuk, ja. oh, dat lijkt me. En het is natuurlijk een achtbaan van emoties dan in zo'n hoes, hè? Soms wel, soms niet, ja. Ja. Nou, tegenwoordig kregen de lui 2, 3 kinderen, maar vroeger was het heel gewoon tot zo'n bij een 7e, 8e, soms een 9e kind kwam, hè. En dan stond gedrukt voor de zoveelste keer bij dezelfde mensen op de stoel. Ja. Ik ben niet meer. Dat is wel handig, want dan werd ze al gearresteerd, hè? Ja. Goh. Nee, Ja. altijd met heel veel plezier gedaan, ja. En nu kom ik nog lui tegen die me kennen vanuit de kraam ziet. Ja. Ongetwijfeld. Ja, dat blijft hè.
Ja. Dus aan gesprekstof geen gebrek Nee. op het nee, bankje nee. in... ja, welk bankje dan ook, hè? Niet Maar alleen niet de doet, hè. Sint-Antoniusbank. Nee, maar nee, voorlopig door het Voorlopig Franse overal. Heuvel. De Ardennen, Dixer, hè. Ja, Tot dan vanaf gingen we Ardennen wel en rijden. de voerstreek heel veel. Maar ja, we willen altijd lunchen dan nog, hè? We willen het aas, de groot aas eten, hè? Toch? Ja, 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 Ja. de lunch is dan een beloning voor de inspanning. Ja, zeker. precies, Hè? ja. Dat moet ze ook doen, hè? Jazeker. Ja. Genieten van het leven, maar volgens mij heb Oh, je we toch geen genieten. enkele meute mee. En maar te hopen dat die bijna nog willen doen.